Ik vond het joert mijn wetterkaart en zo aan het begin van de middag wie het je bij mij in huis nog krekt droeg, maar het regenwetter zou nog wel komen. Wel, joen en vannacht de verwachting. Joen is even rein of licht rein, ik weer droege perioden. Hier had ik van vannacht en letter vannacht opklarings. Temperaturen zijn 3 en 6 graden. De wind, matig en krachtig, komt uit het zuiden en zuidwesten waai. Morgen eerst nog wel even wat zin neer, letter bij bewolking in de rin van de middag op een nijrein vanuit het westen waai. Heeft je dus hoe daar een temperatuur tussen de 9 en de 11 graden. Die temperatuur die moet er wezen. De wind komt uit het zuiden waai, krachtig onthut in het kustenwaardgebied. Dan de joentijd en de nacht staan er gewoon een paar buien in het kustenwaardgebied in de nacht van sneu op sneu, misschien wel tonger. Dan komt de sneu zelfs, maar zinnen, maar een paar buien, buikens, kans op wind zitten in die buien. En verder is een temperatuur om de bij de 8 graden heen. Maar de wind moet er ook wezen, krachtig onthut, stormig in het waardgebied, dus uitwaaien. Op naar het vooruitzicht. Die is daar, Rijn, betekent Rijn. En verder is een temperatuur om de bij de 10 graden heen. En op is daar ik een hudde en stormig wind, kans op storm in het kustenwaardgebied en krijgt njochen uit het zuiden en zuidwesten waai. In de joentijd in de nacht bekomt het wat, maar ik ben er net wist van als we het wel droeg houden met die wisseling. Daar kom ik natuurlijk wel op waarom. Dan, nee, is daar. De zinnen erbij, buien en een temperatuur om de bij de 8 graden heen. Het waait minder hut. En waasje betekent een beetje rein, meest bewolkt en een temperatuur om de bij de 6 graden. De winter zit nog heel tijd in de ijskast en we maken morgen maar weer even in het waarsje.